Cusco is de langst bewoonde stad van het Zuid-Amerikaanse continent. De naam van de stad is afkomstig van het Quechua-woord dat navel van de aarde betekent. Voordat de stad in de 16e eeuw door de Spaanse conquistadores werd veroverd, was het de hoofdstad van het rijk van de Inca, Tahuantinsuyo genaamd. De Inca's gaven de stad de vorm van een puma en ze bouwden vele tempels zoals die voor de zonnegod Inti en de maangodin Quia. Behalve de hoofdstad was Cusco voor de Inca's namelijk ook een heilige stad. Zij meenden dat dit de plek was waarvan de zoon van de zon, Manco Capac, en de dochter van de maan, Mama Oclo, na een lange zoektocht vanaf het Titicacameer, besloten dat het vruchtbaar genoeg was om er te blijven, en waar vervolgens het rijk van de Inca geboren werd. Vanuit de steden en in de omgeving kwamen er dan ook vele mensen op bedevaart. De Spanjaarden hebben echter een groot deel van de tempels en paleizen verwoest om op de funderingen hun gebouwen op te trekken. Bij gevolg zie je aan de onderkant van de gebouwen de oorspronkelijke Inca-muren. In 1983 werd het historisch centrum opgenomen op de werelderfgoedlijst van de UNESCO. Op de Avenida del Sol kan je genieten van een mooie muurschildering die de aankomst van de conquistadores in Peru uitbeeldt.